Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 17 mei. Het hemelvaartsweekend is net even iets kouder dan anders. En als je kampeert in een tentje is dat natuurlijk helemaal niet zo leuk. Toch vermaken de campinggasten zich hier prima. Nou, we hebben best wel veel wandelingen gemaakt over het strand, tussen de buien door. En ja, spelletjes gedaan in de tent. Veel lezen en fietsen en we krijgen visite en zo. Dat is onze dag. En af en toe zwemmen. Door een keertje extra te wandelen, door wat extra boeken te lezen en door een keer extra uit eten te gaan. Op de camping staan veel meer campers en caravans dan tenten. Want voor de meesten is het gewoon te koud om nu in een tent te slapen. Een tentje, nou, ik moet er niet aan denken om in een tentje hier te staan, eerlijk gezegd. Want ik zie het wel af en toe, dan denk ik van nou, dat is alleen maar voor mooi weer. Ik ben een mooi weerkampeerder, ik hoor. Maar dit jonge stel heeft er weinig problemen mee. Nou, daar hebben we goed op voorbereid. Dus we hebben dubbele dekens erop gedaan. Dus we hebben het niet echt koud gehad en wel elkaar. Dus ja. Maar goed nieuws voor de kampeerders die met Pinksteren komen. Dan wordt het volgens de voorspellingen een stuk warmer. Bij een vechtpartij in Vlissingen is vannacht een 46-jarige man gewond geraakt. Hij is met een steekwond naar het ziekenhuis gebracht. Het incident gebeurde in de Van Dishoekstraat. Vanmiddag heeft de politie een verdachte opgepakt, een 23-jarige man. De twee zijn bekenden van elkaar volgens de politie. Deze muziek is gemaakt door Dick van der Heijden uit Capelle. Het nummer heet Learning Curve en staat op een cd die Van der Heijden heeft gemaakt met behulp van AI. Uiteindelijk is iedere muzikant gedreven door twee dingen: je gevoelens uiten en de drang om te creëren. Dick van der Heijden is al meer dan 30 jaar helemaal verlamd. Hij heeft het locked-in-syndroom. Communiceren doet hij met oogbewegingen die zijn verzorgers voor hem vertalen. Het maken. Ik kwam niet verder dan het maken. Eerste, tweede, derde, STUV. Van der Heijden schrijft al jaren muziekrecensies, maar zelf componeren was tot voor kort niet mogelijk. Dat was hem? Ja, ik kwam niet verder dan het maken van playlist. Maar nu AI bestaat, is dat helemaal veranderd. Het is een vulkaanuitbarsting van 32 jaar niet kunnen creëren. Op de cd staan in totaal 14 nummers. De muziek is op Spotify en andere streamingsdiensten te horen en wordt veel beluisterd. Voor mij is AI de missing link tussen het maken van echte muziek en helemaal geen muziek. De Zeelandhallen in Goes zijn niet meer te herkennen. Het is namelijk omgetoverd tot een heuse jungle met tientallen dino's. Bij het begin vond ik het een beetje spannend, want die geluiden en zo. Dus ik zat de hele tijd zo. Ja, mijn zusjes vonden dat echt super grappig. Ja, het is best wel leuk om hier te zijn. Ook een beetje spannend voor Mara. We stonden daaronder en toen ging die dino zo brullen en zij ging gelijk huilen. Er staan ruim 55 levensechte dino's die bewegen en geluid maken. Dus vooral de details die zijn heel erg mooi en sterk. Dus dat heeft vooral in de laatste dagen heeft dat veel tijd gekost om echt die details goed te krijgen. En dat deze expositie in Goes is, dat blijkt erg bijzonder. Ja, ik denk dat het alleen maar fantastisch is. Want ja, inderdaad, grote steden als Parijs en Genève gingen ons voor. Maar Libema, ja, de exploitant van deze hallen, die heeft gezorgd dat deze Dino World hier terecht is gekomen. Voorlopig hebben we nog met wisselvallig weer te maken. Vandaag vierden een aantal buien, soms best pittig en daar zat ook soms wat onweer bij. Het werd op enkele plaatsen nog ruim 16 graden, zoals in Westdorpen. Naast bewolking en neerslag waren er ook opklaringen en dat is wel fijn als je aan het kamperen bent. Vanavond en komende nacht zijn er ook opklaringen. Een enkele bui, vanavond misschien nog met onweer, blijft nog mogelijk. De zuidwest tot westelijke wind, die overdag matig tot vrij krachtig was, neemt iets af. Morgenochtend vroeg is het afgekoeld tot rond 10 graden.
Morgen overdag is het opnieuw bewolkt met vooral 's middags weer enkele buien waarbij opnieuw een kans op onweer bestaat. Temperaturen dan opnieuw rond 15 graden. Ook dinsdag en woensdag nog wisselvallig met op woensdag tijdelijk weer meer wind. Daarna krijgen we droog en zonnig weer en loopt de temperatuur geleidelijk op naar rond 21 à 22 graden in het weekend. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.